Ja, 4. Nee. Oh, wat vervelend. Maar we mogen geen rotzooi maken in de Nee, ik heb natuur, toch Mario. mooi in het zakje. Hallo allemaal. Hallo. Daar zijn we weer. Ja, de vorige keer zijn we geëindigd in Fox Glacier. En helaas hadden we daar een beetje pech Ja. met de bewolking. Dus toen zijn we uiteindelijk nog 1 dorpje verder gereden naar Frans Jozef. Dat is ongeveer een half uurtje rijden. Zoiets. Ja. Daar hebben we overnacht. En hier kun je dus ook, heb je dus ook uitzicht over de gletsjers en over Mount Cook. Maar het is nog steeds een beetje bewolkt. Maar het begint Ja, af een en beetje. toe trekt het een beetje bij, hè? Maar dat is dan echt maar voor een minuut. Ja, Dus we moeten nu een kleine hike, of nee, ik bedoel een hele grote, lange hike maken van maar liefst 600 meter. ja, Nee, een kleine hike. En dan komen we dus op een viewpoint. ja, En dan is het hopen dat we net op de goede minuut daar zijn, dat misschien even de wolken weg zijn. ja. Soms komt hij tevoorschijn en dan is hij weer weg. Ja. Tevoorschijn weer weg. Dus we gaan het gewoon proberen. Ja, we kunnen niks beloven, we gaan het zien. Ja, het is ongeveer 20 minuutjes lopen. En volgens mij is het bergop. Ja, ja. Dat kunnen wij Nederlanders wel, toch? Let's go. Ja. Dat doet hij ook alleen maar als de camera aan is, zo. Opschepper. Het piep echt. Is toch best wel heftig. 600 meter berg oplopen. Boom. Oké. Einde is in zicht. Hopelijk zijn de wolken een beetje weggetrokken. Ik zie nog niet heel veel. Oh, maar toch wel wat, hè? Ja, een beetje. Overal zie je wel watervallen langs de berg omlaag komen. Daar is dan de gletsjer. En op dit bord hier is ook wel mooi om te zien. Hier begint het in 1865. Het gaat helemaal door tot 2010. En dan kun je precies zien hoe ver dat die al gesmolten is. Tot vandaag. Dus eigenlijk liep de hele gletsjer nog hier zo. Ja, en wat we kunnen zien is echt al super vet. Maar het is eigenlijk jammer dat die bewolking dan nog is. Want je ziet eigenlijk niet echt hoe hoog die is. Want volgens mij is die echt hoog. Ja. En soms zie je een heel klein beetje er doorheen komen. Ja. Maar ik denk als het hier echt helemaal opgeklaard is, dat het echt vet is. Ja, sowieso. Wel jammer van de opwarming van de aarde. Als je je voorstelt dat hier eerst alles vol met sneeuw, of ja, met ijs lag. Er is niet meer veel van over. Ja. Nou, hebben we toch nog een klein beetje een gletsjer gezien, hè? Ja, gelukkig ja. Ja. We waren al bang dat we helemaal voor niks hier waren. Nee. En dat was wel echt een van onze hoogtepunten eigenlijk, hè. Klopt, ja. We hebben hem gezien. Ja. Kunnen we door. Ja, maar waar gaan we nu naartoe? Oh ja, hoe heet het ook alweer? Punakaiki, toch? Nee, we hebben eerst nog een tussenstop. Ja, daar gaan we naartoe. Maar eerst een tussenstop in Hokitika. Hokitika, ja. Hokitika. Aan de hangbruggen. Hopelijk hebben we daar meer succes. Oh, was. Ja, 4. Oh, wat vervelend. We mogen geen rotzooi maken in de Nee, ik heb natuur, toch Mario. mooi in het zakje gedaan. Onderjus. En we zitten net 2 seconden in de auto. Ja. Kijk wat er gebeurt. Volop regen. Oh, ja, het is weer helemaal bewolkt. Ja, je ziet helemaal niks meer. Nee. We hebben toch even geluk gehad, hoor. We hebben echt net dat goede minuutje hebben gehad. Toppie. Gelukkig. Ja. Hoe ver is het nu rijden? 138 kilometer, het eerste stuk, hè? Ja. Daarna moeten we nog door. Dus we hebben een lange rit. We gaan eerst naar Hokitika. Hopelijk is het daar beter weer. Ja, maar alsnog, ondanks regent het, ik geniet echt van iedere kilometer die ik hier mag rijden. Ja, dit zeker is weten. echt top. Dus als je ooit naar Nieuw-Zeeland komt, je moet sowieso een auto of een camper huren. Ik zou geen vliegreisjes maken of iets. Of Dan ga je heel veel missen. Hè? tours, gewoon lekker zelf een auto huren. Ja, en gewoon gaan ontdekken. Echt super leuk.
3 uurtjes verder en we zijn in Hokitika George. Hokitika George. En wat een geluk, want hier is een wandelroute van 45 minuten. Ja. En het regent niet meer. Nee, De de zon regen schijnt is langzaam zelfs. afgevlogen. Ja, maar het is ook wel heel belangrijk dat nu de zon schijnt, want we gaan dus naar een blauw meer. Ja, en dat is alleen maar felblauw als de zon erop schijnt. Ja, dus dat zal waarschijnlijk wel weer door de kalksteen zijn of zo. Ik denk het, ja. We moeten nu 5 minuten omhoog. Dan gaan we eerst naar dit viewing point. Daarna gaan we terug en daarna gaan we de route van 45 minuten doen. En dan komen we ook langs die leuke hangbruggetjes. Dus het is wel een hele leuke wandeling. Ja. Hike, wat is het? Vooral als het niet regent. Ja. Ja. Top. Ja, we mogen niet meer verder lopen. Nee, dit is niet het uitkijkpunt. Nee, dit staat een bordje dat het gevaarlijk is. Ja, dat er waarschijnlijk iets met het pad of zo is gebeurd. Ja, misschien door de regen. Dat zou goed kunnen, ja. Nou ja, dan moeten we de andere route maar gaan lopen, Ja, dan hè? gaan we dat maar doen. Maar ik zie daar dus wel een hangbrug. Zie Ja, je? daar gaan we dadelijk overheen dan, denk ik. Ja, zou het die route zijn? Ik denk het wel, hè. Want daar zie je de rivier ook lopen. Ja. Het is een beetje grijzig, hè? Het is niet per se blauw. Ja, maar misschien komt dat dus ook wel door de regen. Dat er veel modder naar onder is gekomen. Oh ja, ja. Ja, inderdaad, Kan, ja. ja. Nou ja, Oké, ja, dan gaan we die andere route doen. Dus Marjo, Ja. hoe voelt dat om te hiken in Nieuw-Zeeland? tot nu toe gaat het nog goed. Ja, het is wat anders dan in Nepal, hè? Ja, In Camp Australia. het is echt zo'n regenwoud. Ja, het is wel mooi hier inderdaad. Het zijn toch net palmboompjes, hè? Ja, die zien er apart uit, hè. Ja, ja, het is geen palmboom. En hier zie je de dode takjes hangen. Die gaan Ja. helemaal naar onder. Ja, een soort Grappig. varen, maar dan... Maar dan geen varen. Nou, ja, ik weet het niet. Ah, de eerste brug. Oh, die gaat op en neer. Oeh, ja. Oeh. Best wel flink. Zal ik eens springen? Hey, dit maar. Ja, die andere mensen lopen daarachter. Die worden niet goed. Nee, dat denk ik ook. Oh, kijk hier. Ja. Dat is best hoog. Ja. Kijk wie dat op en neer gaat. Heftig, hè? Ga je op en neer? Ja. Ah, de rivier. Echt helemaal bruin, hè? Nou, dan zijn we bij het volgende uitkijkpunt. Het is allemaal toch wel heel erg mooi hier, hè? Gaan we naar onder? Ja, kom maar. Gaan we op de steen. Even the weather is bad. Oké, dan gaan we herkennen. Doe je voorzichtig? Oh, dat kan ik ook. Is het glad? Dat valt eigenlijk wel mee. Niet heel glad. Met de bergschoenen aan, hè? Ja, jij hebt wel beter schoenen aan dan ik. Je liet me hangen. Zo, Dat is wel cool, hè? ja. Net hong er weer een bordje met danger. Was de route weer afgesloten. Dus ik denk dat dit voor nu het eindpunt is. Maar normaal kun je dus daar nog verder lopen. En daar zie ik dus ook weer een hangbrug. En dan ga je eigenlijk nog dieper. En dan kom je misschien wel bij dat meer uit wat je zei. Want dit is meer een rivier, toch? Wauw. Wel mooi, hè?
Ja, we zitten weer in de auto. Yay. We zijn weer op de weg. We gaan nu weer naar onze volgende bestemming en dat is Punakaiki. Dat is nog 105 kilometer. 1,5 uur rijden. Dus dan gaan we vanavond ook slapen. En als het goed is zijn daar de Pancake Rocks. De wat? De Pancake Rocks. Wat is dat? Oh, de Pancake Rocks. Ja. Oké. Ja, ik heb er al foto's van gezien. Het ziet er wel heel apart uit. Ik ben benieuwd. Ja, die ben ik ook wel benieuwd. Yo, even leutje gedaan? Ja, lekker. Oh, sneetje met kaas. Hoppa. Heerlijk. Echt fijn. Ze hebben hier gewoon Nederlandse gouda kaas. Roggebrood. Oh, dat is echt top hè. Ja. Dus we eten bijna niks anders meer. Maar ja, dat is sowieso wel fijn, want alles in Nieuw-Zeeland is toch wel wat duurder. Ik denk dat het toch wel gewoon Nederlandse prijzen zijn. Ja. Dus ja, je kan hier niet zoals in Azië leven. Iedere dag uit eten en alles, dat kan hier niet. Ja, de meeste dingen zijn toch wel hetzelfde geprijsd als in Nederland. Ja. Sommige dingen zijn wel iets goedkoper, zoals benzine. Hè? Dat is ongeveer 1,50 zoiets. Maar een pakje sigaretten dat kost dan weer 25 euro. Dus ja, dat is wel even een verschil. Maar goed, we vinden het helemaal niet erg om gewoon een bammetje kaas te eten. Ik wou het zeggen. Ja, wie wil dit? We hebben ook al 2 dagen broodje knakworst gehad. Ja. Dus we overleven het wel. We rijden nu langs de kust, zoals je ziet. En ik moest net zo hard lachen. Bij ons thuis zie je natuurlijk altijd van die borden staan met pas op, er kunnen herten oversteken. En hier stond er een bordje met pas op, pinguïns kunnen oversteken. Nou ja, hoe grappig is dat? Ik denk helaas wel niet dat het nu de tijd is dat er pinguïns zijn. Maar ja, het was wel echt grappig geweest als opeens een pinguïn oversteekt. Oh, kijk nou, hoe vet. Dus dit zijn de Pancake Rocks. Hier zie je ook allemaal van die laagjes. Zie je? Ja, In de rotsen. Oh, dit is wel echt vet. Trouwens daar zie ik nog een loopbrug. Dan moeten we daar wat beter vullen. De pannenkoekrotsen zijn een populaire toeristische trekpleister. Ze bestaan uit een groep van sterk verweerde kalksteenrotsen waar de Tasmanzee tijdens hoogtij door een aantal verticale blaasgaten breekt. De rotsen lijken op een grote stapel pannenkoeken. De pannenkoeken zijn in werkelijkheid lagen van kalksteen, elk ongeveer 5 centimeter dik. Ongeveer 30 miljoen jaar geleden begonnen ze zich te vormen op de zeebodem, op 2 kilometer diepte. Ze bestaan uit deeltjes van dode zeedieren, schelpen en planten. Dankzij de enorme kracht van het water zijn deze deeltjes solide geworden en hebben zich zowel harde als zachte lagen gevormd. Door het ontstaan van de zuidelijke Alpen zijn al deze lagen naar boven geduwd, waardoor wij de Pancake Rocks nu met eigen ogen kunnen zien. Een van de meest fascinerende kenmerken van de Pancake Rocks zijn de blaasgaten. Dit zijn verticale schachten in de rotsen die aansluiten op de zee. Wanneer het tij hoog is en de golven tegen de kust botsen, wordt het water door deze blaasgaten naar boven geperst. Gijzers die water tot 20 meter de lucht in kunnen schieten. De blaasgaten zijn vooral dramatisch tijdens stormachtig weer wanneer de golven krachtig zijn. Het zeewier dat je hier kunt zien zit vast aan de rotsen en gaat mee in de golven van het water. Dit wordt ook wel mermaid's hair genoemd.
wel heel erg speciaal, hè? Ja, dit was echt wel een hoogtepunt van de dag, hoor. Ja, dat heb ik nog nooit gezien, die rotsen zo. Nee. En die zee is wild, hè? Heel wild, ja. Dikke golven die wat tegen die rotsen aanklappen. Ja. Super vet. Super vet, ja. Echt geweldig. Ja. En vooral ja, hoe het zich heeft ontstaan, hè? Ja. Ook heel bizar. Ja. Nou ja, de zon is al bijna onder. We gaan een hotel zoeken. We hebben net wel even op internet gekeken. En als we hier een hotel willen, dan is dat best wel prijzig. Volgens mij was de goedkoopste $190. Ja, voor 1 nacht, hè? Ja, en we proberen toch wel onder de $100 te blijven. Dus dat is omgerekend €56. Maar goed, dat is hier in de buurt niet. Dus we gaan een dorpje verder, in Greymouth. Ja, Greymouth. Ja. Ja, daar is het een stuk goedkoper. Dan gaan we daar slapen. Het was vandaag weer een heerlijke roadtrip. Ja. We gaan misschien een beetje van de hak op de tak. Maar we maar dat reizen moet hier ook wel. ja, van de hak op de tak. Ja. Dus, maar hopelijk hebben jullie het geweldig gevonden. En dan zien we jullie ook graag weer terug bij de volgende video. Dankjewel voor het kijken. Vergeet niet te liken. Abonneren. En tot de volgende. Doei doei! Doei. Hallo! Dat is een aparte boom, hè? Dat wordt half Limburgs, half Nederlands. Wat is dat? Aparte.